Ik moet er wel bij zeggen dat ik niet het voorrecht had om op jonge leeftijd te gaan stemmen. Ik was ja, boven de 20 al. Het was namelijk zo dat in de periode dat ik zou moeten stemmen, de stemgerechtigde leeftijd 21 jaar was. Dus oké, pas in 87 weer verkiezingen. Ik ben toe gaan stemmen voor het eerst. Ik mag er wel bij zeggen, ik was heel enthousiast en ik zou voor het eerst gaan stemmen. Ja, ik wilde gewoon mijn stem ook laten horen. Ik wilde zeggen van ik heb gestemd en ja, ik mag ook mee bepalen, mee beslissen en ik mag ook mee praten als er iets verkeerd gaat. Dus hierbij zou ik zeggen, ik roep iedereen eigenlijk op om, laat je stem horen wanneer het zover is. Ja, ga stemmen. Ga stemmen. Ja? Met in je achterhoofd vooral de jongeren, het is je burgerplicht. Het is je burgerplicht. Ga stemmen. Ja, zodat je toch wat hebt bijgedragen. Je kan het zeggen, ik heb bijgedragen aan wat er komt. Ja, je weet het nooit van tevoren, maar het is je burgerplicht. Just do it.